denk een heel mooi initiatief, een melktap. Ik zou ook 24 uur per dag bereikbaar. Dus ook midden in de nacht kun je een glaasje melk halen. Het spreekt mij bijzonder aan, want als je ziet de melk, het is echt een mooi natuurproduct. Koeien die minimaal 120 dagen per jaar buiten lopen, 6 uur per dag. Belangrijk, en je ziet ook, het is een tendens tegenwoordig naar biologische producten. Alles moet natuurlijk zijn. Waarom een molketap? Nou, we willen graag onze producten aanbieden aan de burger. En dat kan op deze manier heel mooi. Wat is daar speciaal aan dit soort molken? Nou, dit is natuurlijk de molken waar alles naar inzet. En ik kan je gewoon zo drinken? Nou, die kan je ook zo drinken, maar het wordt wel adviseren om te verwarmen tot 22 graden. Nou, doen we dat net, maar het is, ik denk voor mensen die het net wend, ben het beter om dat wel te doen. Dus nee, we vullen hem juist. Er zit riederij in en er zit koling op, dus ja, dat ding, het is eigenlijk een mini-melk tank. Als je ook geen flessen bij jou gaat, dan ga je een paar flessen staan, die kun je ook nemen. En dan kun je de melk erin tappen. Je smet het geel erin, je pakt een flesje, je doet het kastje open, je houdt het flesje eronder. Maar dan even een beetje onder het tuutje houden, zodat de melk er mooi in rent en een beetje scheef houden. Dan druk je op de startknop en als je daar 80 cent in hoort, dan komt er een liter melk uit. Verrassend dichtbij. RTV